De aanleg van strekdammen moest verder ontpolderen helpen voorkomen. Maar 20 jaar later blijkt dat die strekdammen helemaal geen nieuwe natuur opleveren. De Westerschelde is echt een racebaan voor water geworden. En je wil juist eigenlijk die hele dynamiek van eb en vloed, dat wil je terug hebben. En dat bereik je niet met het aanleggen van strekdammen. En verder in deze Zeeland nu. Dieven hebben vrij spel op verlaten vakantiepark. En Terneuzen wil meer varende oudjes. Goedenavond. De strekdammen die de provincie Zeeland heeft laten aanleggen om de natuur in de Westerschelde te herstellen, werken averechts. De strekdammen zijn aangelegd als alternatief voor ontpolderen. Maar op termijn verslechteren de strekdammen juist de natuur, zeggen deskundigen. Op 5 plaatsen in de Westerschelde zijn strekdammen aangelegd. Bedoeld om de stroming van het water af te remmen, zodat slikken en schorren kunnen aangroeien. De provincie creëert zo nieuwe natuur. Maar wetenschappers zijn bezorgd. Een van de nadelen is dat die structuren op andere plekken erosie veroorzaken. Dus tussen de strekdammen krijg je wat we willen is natuurverrijking. Maar ergens anders gaat het weer een beetje achteruit. Je hebt misschien heel lokaal een verbetering van de kwaliteit, maar naar het systeem toe heb je zeker geen verbetering van je algemene kwaliteit. Strekdammen bij Ossenisse. Hier liggen er 3 op een rij. Asfalt, zwart, niet echt esthetisch. Ook aan de overkant tussen Waarden en Batten zijn strekdammen aangelegd. Hier zijn het er 8. Nou, mooi is anders zou ik zeggen. Dit vind ik niet de meest mooie structuur. Als je de natuur wil herstellen, dan zou het ook mooi zijn als het wat meer natuurlijk de oog, toch? Artificieel, tuinieren op grote schaal zou ik durven zeggen. De Westerschelde is een almaar veranderend systeem van geulen en slikken. De strekdammen leggen die veranderlijke natuur op de plek vast. Dan mis je dus die meer natuurlijke variatie die daar normaal zou plaatsvinden. En op die manier verstart het systeem. En we weten van verstarte systemen waar je die dynamiek uithaalt, dat dat eigenlijk altijd resulteert in achteruitgang van de natuur. Dus ik ben er niet gerust op dat dit op de lange termijn ons gaat helpen met dat natuurherstel. Ook al betekenen de nieuwe slikken tussen de strekdammen extra ruimte voor vogels, toch is ook de vogelbescherming er niet blij mee. Ja, daar word ik niet zo vrolijk van. Ik zie liever een meer natuurlijk systeem. Het water in de Westerschelde is in de afgelopen jaren steeds sneller gaan stromen. Onder andere doordat de vaargeul is uitgediept. Experts zijn bezorgd dat strekdammen de rivier nog verder insnoeren en het water nog meer opstuwen. De Westerschelde is echt een racebaan voor water geworden. Ook veel meer hoogwater bereik je daar ook mee door het in te snoeren. En je wil juist eigenlijk die hele dynamiek van eb en vloed en het sediment afzetten, dat wil je terug hebben. En dat bereik je niet met het aanleggen van strekdammen. Door veel wetenschappers is gewaarschuwd voor de negatieve effecten. Dat klopt, maar waarschuwen is 1. De waarschuwing in OCJ nemen is 2. Door de extra slikken tussen de strekdammen kan de provincie 130 hectare nieuwe natuur op het konto bijschrijven. Is dit nieuwe natuur? Nee, het is gewoon een oude natuur, als ik het zo mag zeggen, die veranderd is. Is dit nieuwe natuur? Ja, dit is zeker nieuwe natuur. Dus het doet iets met de natuur waardoor de natuurwaarde ietsje wordt opgekrikt. Maar we zien nu ook al dat er her en der negatieve effecten van zijn. Nee, ik zou het niet nieuwe natuur noemen. Nee. Zonde. Zonde van de middelen en zonde voor het estuarium. Maar goed voor de boeken. En de provincie wil niet voor camera reageren, maar laat schriftelijk weten dat ze strekdammen een slimme oplossing vindt om nieuwe natuur te creëren in de Westerschelde. Een doorbraak bij kunstmestfabriek Yara in Sluiskil. Vandaag werd de eerste steen gelegd van een bouwproject dat de stikstofuitstoot met 20% moet verminderen. Het gaat om de zogeheten WESP-installaties.
Die zullen straks werken als een filter voor een schoorsteen als deze. Nog voordat de rookpluim de lucht ingaat, worden de stikstofdeeltjes er met een vloeistof uitgefilterd. Dus die gaan niet meer door de schoorsteen naar buiten. Deeltjes worden afgenomen en via de vloeistof hergebruikt om kunstmest opnieuw te maken. Het resultaat? 160 ton minder stikstof per jaar. En dat staat gelijk aan de uitstoot van 4500 koeien. Daar hangt overigens wel een prijskaartje aan. Alles samen, dus beide projecten in de buurt van 75 miljoen euro. Minister Wiersma van Landbouw en Yara zien het als een forse stap in de goede richting. Maar het betekent nog niet dat alle stikstofdoelen ineens zijn behaald. Nee, maar we gaan verder met het verdere verminderen van onze uitstoot. Voor nu gaat het om 2 fabrieken, waarvan de ene volgend jaar klaar is en de ander in 2027. En als het zover is, zullen deze rookpluimen niet meer te zien zijn. Bij een eenzijdig ongeval bij Sluis is vanmorgen vroeg een 35-jarige man om het leven gekomen. Rond 5 uur raakte de auto van de Belgische man op de Heileweg van de weg en kwam tegen een boom tot stilstand. Voor zover bekend was het slachtoffer de enige inzittende van de auto. En volgende week wordt er een begin gemaakt met de restauratie van de perronkap van het station in Middelburg. Het gaat om voorbereidingen. Tijdens 2 weekenden in november en december wordt de kap weggehaald. De kap dateert uit 1872 en is monumentaal. De restauratie duurt naar verwachting 2 jaar. En 2 maanden geleden kregen recreanten op vakantiepark Marina Beach in Hoek te horen dat het park op last van de gemeente per direct werd gesloten. Sindsdien mogen gasten alleen overdag het terrein op om persoonlijke spullen op te halen. Maar omdat er niet streng wordt gecontroleerd, hebben inbrekers nu vrij spel op het park. Op het vakantiepark in Hoek worden allerlei spullen gestolen. Bij de politie zijn meldingen binnengekomen van een gestolen personenauto en 2 fietsen. Een bewoner zegt dat ook zijn tuinhuisje, schutting en regenton zijn gestolen. Also onze groep heeft geschreven dat een nagelneues Gartenhaus, der nagelneue Zaun, einfach abgebaut en mitgenomen worden is. Maar ja, wat er 's nachts gebeurt, daar hebben we geen zicht op. Ik geloof niet dat er 's nachts enig toezicht is. Dus ja, dan is het vrij om te komen. Deze Duitse gasten vertellen ook dat er een mysterieus wit busje over het terrein rijdt. Dan komt zum Beispiel der Wagen. Da ist der Wagen wieder. Ja. Was für ein Wagen ist das? Also angeblich gehören sie zu dem Gelis-Clan, aber ob das stimmt, können wir nicht sagen. Kann sein, dass die jetzt aussteigen. Ja, Sie sind von Peter Gelis, glaubt ihr? Eind van de maand vertrekken de laatste parkmedewerkers. Vanaf dat moment is er overdag ook geen toezicht meer. De directeur en de Carlot, die hebben ze al. Maar er moeten nog 3 historische boten een plekje krijgen in de oude veerhaven van Terneuzen. Stichting Carlot wil zo het maritieme verleden van de stad levend houden. Dit kleine reddingbootje in de oude veerhaven in Terneuzen is de nieuwe aanwinst van Stichting Carlot. De directeur A.J.M. Goudriaan. De leden kregen hem in het vizier en zijn hem zelf gaan ophalen in Sneek. Daar lag hij als verbouwd tot motorjacht. En hij was te kopen. Wij werden getipt. Nou, bovenop ons verlanglijstje een Zuidboot. Nou, daar lag hij dan. Dus we hebben hem gekocht en we zijn hem gaan halen. Een Zuidboot, want de directeur werd gebouwd voor de in de Rotterdam gevestigde ZHMRS. Deze is gebaseerd geweest altijd in Hoek van Holland. Vanaf 1954 tot 1980. Is altijd als bijboot gebruikt om mensen, wandelaars van de pier af te halen of op de Maasvlakte te varen waar andere reddingboten niet konden komen. Stemt voor de Oosthaven. Die komt helemaal naar de Zuid. Tot 1989 waren er 2 reddingmaatschappijen in Nederland. De zuidelijke en de noordelijke. En er zijn niet zo heel veel Zuidboten meer over. En dit is er dan eentje van. In het Westerscheldegebied willen wij natuurlijk graag een Zuidboot hebben. Een boot van de Noordelijke Reddingmaatschappij had de stichting al een tijdje. Dus staat de teller nu op 2 varende monumenten. Belangrijk dat ze in Terneuzen liggen en varen om zo het maritieme karakter van de stad te benadrukken. Terneuzen is natuurlijk in mijn ogen onderschat als het gaat om hoe belangrijk een stukje nautische geschiedenis hier ligt. Binnenvaart, zeevaart. Hier heeft ook altijd schippersinternaat gezeten. Het is een serieus stukje maritiem erfgoed. Als er geen mensen opstaan die daar iets aan doen, dan wordt het doods, wordt sterfgoed en dat zou erg zonde zijn.
De komende tijd zijn de leden druk om de directeur terug in haar oude staat te brengen. Toen was het een open boot met alleen maar een windschermpje om achter te staan. Dus de hele opbouw die er in 1980 of kort daarna opgezet is, die gaan wij eraf halen. Dus er is geen haast bij, dus we kunnen het in een rustig tempo doen. We zullen eerst toch heel veel tijd moeten steken in de voorbereiding, in het proberen terug te vinden van tekeningen van toen. En als we dat eenmaal hebben, ja, dan gaat het technische werk beginnen. En dan gaan we klinken en buigen en platen slaan en zo. Genoeg werk nog dus. Maar ondertussen wordt ook al gedroomd over de volgende boten. Want uiteindelijk wil de stichting 5 exemplaren hebben. We hebben in Terneuzen natuurlijk een werf gehad, de TSM. Dat zijn wel allemaal wat grotere schepen. Het zou heel mooi zijn om een TSM-schip te hebben. Om een mooie sleepboot te hebben, een patrouilleschip, noem maar op. Maar wel allemaal karakteristieke schepen. Maar eer dat die allemaal in de oude veerhaven aanmeren, zijn we waarschijnlijk alweer een paar jaar verder. Bewolking en een buitje hier en daar bepaalden het weerbeeld vandaag. Hoewel op sommige plekken ook de zon nog even tevoorschijn kwam. Morgen ook bewolkt en ook regen en ook een beetje zon. Maar vanaf vrijdag een langzame verbetering van het weer en ook weer wat vaker de zon. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons vooral ook online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.